Voor de tweede keer op Riege is Harkema's Boys er net in slagen de titel in de haardklasse binnen te slepen. Op Urk wist de ploeg net te scoren. Nou, de eerste 2 keer heb je niet in eigen hand gehad, dus dan ben je afhankelijk van anderen. Maar nu is heb je het wel in eigen hand. Ja, en dan moet je het ook af willen maken. En dat heeft vandaag niet ingezeten. We hebben 2-3 kleine kansen gehad, maar Urk heeft meer kansen gehad. Dus ja, de thuiswedstrijd wist nog wel met 1-0 aan de gelukkige kant van de score te staan. Alleen vandaag niet. En dan verlies je met 2-0. En spannender is het ook niet. Ik bedoel, het is een wedstrijd hier wat altijd lastig is. Ja, en nou verlies je hem. Alleen alles rekent er natuurlijk op dat je wint. En daar hadden we zelf ook op gerekend. Zo simpel is het. Alleen, het heeft er niet in gezeten vandaag. Rond de 86e minuut weer het 0-0. Maar daar weer het doelpunt van Hessel Snoek wat de Harrekieten de dos omdieën. Ja, het had gewoon vandaag klaar moeten wezen. Dat zei ik vorige week, hadden we het in principe helemaal verdiend, vind ik, na die 5-1 overwinning. Want dan verdien je het gewoon goed voetbal en dan verdien je die kampioenschap. Ja, en nu, op een gegeven moment had ik zoiets van, oké, dan maar een puntje. We hebben wel aanvallend nog wel gewisseld, maar het zat er niet in. Diezelfde Hessel Snoek bepaalt de eindstand op 2-0 voor Urk. Takkenwieke met Harkema's Boys thuis voor de 4e keer beziekje kampioen te worden.